En een goede middag, welkom alweer de 4e dag hier in Ouweziel, het meest gezelligste dorp van Friesland. Mijn naam is Neeltje en vandaag in het programma. Wat moet er gered worden in het beeld? Vroeten in de klaai. En wat hebben we nog meer? Beeldse kines en het WK in Ouweziel. En mijn tafelheer van vandaag is niemand minder dan Nanne Toering. De man die alles weet van huizen. Een schaakvirtuoos en die vioolspelen iets irritants, leuks vindt. Nanne, welkom. Heb jij wat te melden? Ja, Neel, dankjewel. Ja, ik heb wat te melden. Ik zal het in het beeld doen trouwens. Dat gaat inderdaad over het schaken. We hebben hier in het beeld een schaakclub met leden door in alle dorpen. Een hele beste schaakclub. Vorige week was ze namelijk kampioen geworden van de Friese Beker. En ja, dat is knap. Ze bestaan 50 jaar dit jaar en ter gelegenheid daarvan is een boek uitgebracht. Wat morgen presenteert, maar hier alvast het voorbeeld. Binnenkort gaan we clinics houden op de lagere school van Ouweziel. Wou ik ook even zeggen. Dat was het, Neel. Prachtig, Nanne. Dus wat gaan we zeggen we? Dit is... Draai deur aan tafel. En aan tafel aangeschoven, ja, het zijn de echte mannen hier. De Beeldse redders. Wie hebben we hier zitten? Als eerste natuurlijk Jan de Vries. Jan de Vries, die kent iedereen. Een muzikant, liedjeschrijver en de Don Quixote van het noorden. En naast hem Sjouke. En Sjouke is, ja, kunnen we eigenlijk zeggen, een hele kritische, sandaaldragende, gevoelige man. En zij zijn eigenlijk het collectief van bezorgde burgers. Zij hebben Red het Beeld opgericht. En daar willen we het even over hebben, wat jullie daar precies mee bedoelen. Jan, bij jou hangt voor het raam een poster, Red het Beeld. Wat moet er gered worden? Nou ja, het beeld, natuurlijk. Die staan, ze willen het beeld willen ze samenvoegen tot een grote Noordwestgemeente. En ja, wij hebben daar ons twijfels bij of dat wel zo goed is voor het beeld. En waarom zou het niet goed zijn? Nou ja, wij hebben hier een eigen Beeldse taal, cultuur. En dat vinden we toch heel belangrijk dat waarborgd wordt. En we denken als het beeld verdient, dan zal de taal ze wel even bestaan blijven, maar daar wordt het niet beter van vanzelf. Dus dat in Zuidwest-Friesland hebben ze dat ook, denk ik. Daar is binnen alles ook bij elkaar verhogen op een grote hoop. En daar is niet meer over raadpleegd. En we zeiden, nou, dat moet hier eigenlijk niet gebeuren. Dus jullie eigenlijk hier de bewoners bewust maken van, let op, er gaat wat gebeuren en dat kan ook wel eens misgaan. Dat men er wel zich van bewust is wat ze doen willen en of we dat inderdaad wel allemaal willen. Ja. En Sjouke, waar ben je dan eigenlijk precies bang voor als het zo opgaan in allerlei andere gemeentes? Wat is dan de grootste angst? Nou, dus zei het goed. We gaan op in een andere gemeente. Oftewel, dat is het einde van het beeld. Hè? En wij als Bilkets, wij binnen als Beeldse muzikanten, binnen wij een beetje het uithangbord worden, omdat wij in de Beeldse taal onze versies schrijven. En wij zien, omdat wij dus als Beeldse mensen met onze Beeldse taal buiten het beeld een boel optreden, waren wij ons er heel erg van bewust dat wij anders binnen, dat wij beelds binnen. Dan kan je wel zeggen dat we hier allemaal anders zijn. Ja. Je komt er nooit een uit het Littense deel, of uit het Franeker deel, of uit het verwerdere deel tegen die zei, ik ben een verwerdere deelder. Dat klinkt ook inderdaad niet. Maar Nanne, Bilket, ja, sorry, ik moet even over ontbreken, want Nanne heb je ook een mening over. Want eigenlijk wil ik weten of jij de petitie al hebt ondertekend. Ja. Nou, ik heb de petitie nog niet ondertekend. Ik vind het heel sympathiek hoor. Ik denk alleen in deze tijden dat het niet echt haalbaar meer is. En waarom is deze tijd anders dan een andere tijd? Wat is er anders dan... Dit is dus zo vaag. Ja, een kleine gemeente en een grote gemeente, dat kan beide samengaan. De Vlieland blijft Vlieland. Er blijft een zelfstandige gemeente. Met 1000 mensen? 1000 mensen blijft zelfstandig. Ja. Het beeld is een soort eiland op het vasteland. Wij hebben heel weinig connecties met omringende gemeenten. Het beeld is een hele hechte, goed functionerende gemeenschap. En dat kun je wel uitnanden nou. Je krijgt discussie, je krijgt 2 kampen. En we hebben wel andere dingen om ons tegenwoordig druk over te maken. Dus ik denk niet dat het... Ik ben er niet zo bang voor. Ik vraag me dus af of de gemeente het beeld bestaat uit het openbaar bestuur. Of dat de gemeente het beeld bestaat uit de Bilkets en de mensen. En we zien hoeveel mensen uit het Nederland, uit het Westen, Rotterdammers, van alles had. Voor mij is dat het beeld.
En bestaat Nanne, ik niet ga je uit de- onderbreken, Nee. want ja, helaas, het was maar een heel korte discussie over het beeld. We kennen Toch allemaal fijn weer. dat we jou hebben gehoord. Kennen al En lang uren, ja. Sjouke en Jan. Nou, voor de mensen hier, u kan het allemaal op de site nalezen. Redhetbeeld.nl. Als u ervoor bent, teken de petitie. En wie weet blijft het beeld zelfstandig bestaan. Actiebliksem. De honden willen mij uitlaten. We houden van flink boswandelen. We gaan naar het bos van Oude Ziel. En dit is een voetbalveld, maar dan met bomen. Het pad slingert in een cirkel door het bos en met een vierkant eromheen. Ik laat de honden los en start de heenweg met een cirkel. Dan het vierkant. Dan weer de cirkel. En dan weer het vierkant. Ik stop, ik draai me om voor de terugweg. Het vierkant, de cirkel, het vierkant en de cirkel. De honden trekken zich niets aan van mijn heen- en mijn terugweg. Ze rennen kriskras hun feestje. En af en toe komen ze een handlikje brengen. Voldaan gaan we naar huis. En wederom aan tafel met onze charmante en gedreven dorpsdokter Anneke Beugels. Anneke, gisteren hebben we eigenlijk een soort alternatief gehoord voor de podotherapeut van Paul. Dus ik ben heel benieuwd wat het volgens Beeldse kwaal is of de Beeldse oplossing voor een ziekte. Nou, het is eigenlijk niet zozeer een Beeldse oplossing voor een ziekte, maar een hele mooie Beeldse samenwerking. Ik was op een gegeven moment, ik zal het maar even oergaan in het Fries. Ik was bezig met een bevalling en dat zette wel aardig terug. Ik was er al even west, dus de wachtkamer zie het vol toen ik weer op de praktijk kwam. En op een gegeven moment zei de assistente van, dan mag er eigenlijk aan ze weer hinnen. Hoe 10 minuten was die kant op. Dus je had een 4 of 5 mensen in de wachtkamer. En wat er gebeurde, wie een spontane actie. Ik zei van, wil je hem een nieuwe afspraak maken of wil je hem al hier even heel snel? En toen hebben ze in een fantastische samenwerking met z'n 5 aanpraat dat ze al hier 2 minuten hingen. Ze dienen heel snel even hun verhaal, waar even snel wat actie ondernomen, dat die mensen ook weer even verder konden, wat medicijn of een röntgenbriefje, wat ik maar. En vervolgens melden ze zich al jaar één voor één weer aan in de wachtkamer, met het idee van, wat kan ik snel? En dan moest opzitten, want dokter moet voort. En werkelijk weer binnen 10 minuten hier ik 5 mensen op het spreekuren en het weer een spontane actie. Ik vond dat fantastisch. Ik wie op het tijd bij de bevalling en ze wensen me echt nog al je succes. Ik vond het echt geweldig. Nou, prachtverhaal, prachtverhaal. Je ziet wel, het kan ook heel efficiënt dus. Ja, en we gaan nu weer over naar het filmpje. De slikwerkroute, die doen we vandaag. We beginnen met Fred Tol. Hey Fred, was toch niet inspirerend in de omgeving? Ja, zeker. Daarom woon ik ook hier. Ik hoef maar naar buiten te kijken en ik zie de ruimte. Ja. Dat is juist het bijzondere van, ik ga heel veel op pad, tekenen en aquarelleren, veel buiten. En binnen schilder ik. Ja, ga je op een zeediek zitten met een potlood en dan ga je op wat? Ja, en vaak ook met aquarelverf om snelle schetsen te maken. En mijn schilderijen, daar doe ik redelijk lang over, dat bouw ik helemaal op. Je begint met een krijtje of een... Ja, met een houtskooltje en dan... Kijk, ik heb ook veel les gegeven en ik zeg altijd tegen de studenten, je moet je heel goed realiseren dat de verf die we gebruiken, dat is een smurrie. Hè? Dat is gewoon olie met gemalen aarde. Die smeer je op een doek en dan ontstaat daar een beeld wat ik in mijn hoofd heb. En als dan iemand binnenkomt en die kijkt daarnaar en die zegt, hé, dat is het wat. Maar het is eigenlijk opgedroogde smurrie, maar er gebeurt bij de kijker ook iets in zijn hoofd. Nou, ik denk dat dat ook een teken is van kunstenaarschap, dat je in staat bent om iets te verbeelden. Duidelijk verhaal, Fred. We gaan naar de volgende. Oké, veel succes. Jo. We staan hier bij Peter Adrichem op Nijsiel, ook wel Cuba genaamd, in de sculpturentuin. Maar Peter, het is hier allemaal beelden. Wij weten niet waar we het eerst en laatst zien moeten. Heeft deze tuin inricht voor mensen om te kijken met de slikwerkroute? Ja, sculpturentuin. Ja. Daar is het voor bedoeld. En er komen veel mensen komen te kijken. En, Peter, nou doe je het alleen met steen? Of doe je het nog nee, meer? met klei en boetseren ook. Alle materialen gebruikt. Je ziet hier om de heen ook wel. Maar hout maakt je ook niks uit? Hout, ja, dat vind ik tegenwoordig wel leuk. Ja, leuk. En die materialen, waar verzamelt dat? Die koop je niet, die doe je ergens op, die vind je op... Die vind ik soms, Jan Splinter. En dat kan je kopen. En sommige dingen wil ik liever zelf houden. Ja.
Dus ik zou zeggen, mensen, kom te kijken. Dit was Peter, terug naar Neeltje. Ja, en bedankt Janke de Honden. We zijn weer terug hier aan tafel met 2 vroeters uit Ouweziel. De echte vroeters van de Klaai. Een amateur-archeoloog en detectiedeskundige Jip Noest. En de schatzoeker en natuurliefhebber Bram Bus. Jip, om met jou te beginnen. Ik zie jou wel eens vaker hier rondstruinen in de Klaai. Klopt. Met dat bliepding. Ja. Wat is eigenlijk het bijzonderste wat je hier hebt gevonden in de bodem? Nou, we hebben hier wat meegenomen. We hebben hier een potje en deze is even. Dit is een hertje. Helemaal waarschijnlijk van een wandelstok of zoiets. Dit zijn de laatste vondsten. Dus live, alsjeblieft. En zijn dat de vondsten van die keer dat hier heel veel mensen zijn gekomen dat ze allemaal mee konden gaan zoeken hier in een bepaald stuk land? Nee, dat is een andere keer geweest. Vanuit de Aardeplaats, van het archeologisch steunpunt, hebben we met 20 kinderen op een stuk land gezocht. En prachtige spijkers gevonden, nog een riksdaler uit 1980. En dat was allemaal bedoeld om de geschiedenis en het zoeken naar het oude in het land, om dat te promoten. Ja, dat vind ik ook zo leuk aan jou. Jij kan altijd heel erg lyrisch zijn over waarvan ik denk, brengen naar de oud-ijzerboer, dan levert het nog wat op. Ja. Maar jij bent echt lyrisch over een scherf. Ja, En dat heb jij ook volgens mij, want jouw hele huis is behangen met, troep uit de grond. Of mag ik het zo niet noemen? Nou, het is bij mij eigenlijk meer, zo van... Jip die heeft de historische waarde wat hoger zitten. En ik ga liever wat voor de kostbaarheden. Dus jij gaat voor het goud? Ja, dat is het mooist. Jij zou hier gewoon een pot goud willen vinden? Ja, dat wordt mijn beeld niet. Maar we doen ons best. Die moeten nog ergens liggen hoor. Jip weet hier wel de plekken te vinden volgens mij. Ben je hem concurrenten of ben je hem collega's? We zijn collega's. Ja, jawel. Ja. We hebben nooit samen het zoeken geweest, Jip. Maar we hebben wel samen de vondsten bekeken en het verhaal erachter gezocht. En ja, dat vind ik het mooiste daarvan. Ja, want hoe gaat het? Je vindt een scherf en dan kijk je erop en dan heb je daar een boek voor of zo? Of ga je kijken uit welk jaartal het komt, of wie het heeft gebruikt? Ja, het is ervaring. Ik doe het al jaren en aldoende leert men. Hier liggen er wat potscherven. Je kan zo zien dat daar een oude koekenpan ligt, een voorraadpot. Allemaal rond 1600, 1500. En het komt allemaal hier uit beeld uit de grond? Ja, dat is allemaal uit het beeld, hier uit de grond. En heb je het idee dat hier nog veel schatten liggen, Bram? Heb je het idee dat hier nog iets onder de grond wat nog onontdekt is? Nou, ik vermoed dat tegen de oude dik aan, waar al die huisjes staan, al die tuintjes, dat die goed vol liggen. Dus als die huizen af worden gebroken, dan gaan jullie met de blieper daar naartoe? Zijn wij paraat. Wij zijn de eerste. En hoe is het met jou, Namme? Ben je ook geïnteresseerd in archeologie? Ik vroeg me af, hè. Heb je me ooit wel eens wat in de grond stopt, offers, om het dan over daar zelf te vinden en dan lieke blij te wezen als wat? Mijn moeder heeft een keer wat in de tuin verstopt en dat vond ik. En toen ben ik heel hard naar iemand toegegaan, een archeoloog. En die zei van, deze is niet zo oud, die komt volgens mij bij de HEMA weg. Nou, ik stel voor dat we kunnen straks met z'n allen hier eens even gaan vroeten in de Klaai. Het zit er weer op. Ik ga naar mijn beeldse les, omdat ik dat ook weer bij moet houden. De 4e keer beeldse les. En natuurlijk, voordat we daarmee beginnen, eerst de prijswinnaar van gisteren. En de prijswinnaar van gisteren is familie van der Meulen uit Stiens. U kan zondag de prijs komen ophalen hier tijdens Piepskoft. En naast mij een van de meest giebelende meisjes uit Ouweziel. Het is Aniek. Ze kan heel erg leuk lachen. En kijk eens hoe ze eruit ziet. Het is een echt beelds meisje. Aniek, volgens mij, ik heb gehoord dat jij mij heel moeilijk gaat maken. Dus ik ga heel goed opletten. Wat is jouw beeldswoord? Betultjes. Ja, dat bedoel ik dus. Geen idee. Kan je het nog een keer zeggen? Ja. Betultjes. Ik ga het nog 1 keer vragen. Betultjes. Nou, als u het thuis weet, ik heb geen enkel idee. Aniek weet het, maar die mag het mij niet zeggen. Mail naar priesvraag@hotmail.com. Aniek, hartstikke bedankt. Ja, en natuurlijk geen dag zonder muziek. Wij hebben hier echt zo'n prachtmuzikanten. En vandaag gaan we met het Zielster Kinderkoor samen met de Feetwarmers een prachtig lied brengen. Het lied heet Het Kin Ons Niet Schelen. De Feetwarmers met het Zielster Kinderkoor. Kin ons niks schelen, het maakt ons niks ziek. Wij zijn Beeldse kinders, wij springen erin. Spullen aan ze zingen, altijd ben ik blij. En ons eigen taal, zie dat hoort ook bij mij.
Slootsie springen, springen over de sloot. En als het niet lukt, dan is het naar de poort. Men die zal wel zeggen, wat is een grote kloot. Slootsie springen, springen in de sloot. Ja! Maakt in ons niks schelen, het maakt ons niks uit. Wij zijn Beeldse kinders, wij springen eruit. Spelen als ze zingen, altijd baby blij. En ons eigen taaltje, dat hoort ook bij mij. Oprijden zal bij zijn nog zo riek. Ook met snee en ijs, dan blijft het beeld uniek. Sleetje glijden, ja glijden van het diep. Met natte kont, wat kan het toch soms briek. Het maakt ons niks schelen, het maakt ons niks uit. Wij zijn Beeldse kinders, wij springen eruit. Het spelen als ze zingen, altijd baby blij. En ons eigen taaltje, dat hoort ook bij mij. Lekker surfen, surfen op het net. Een mailtje sturen, hey, ja dat is te gek. Ook met ons mobieltje, ja doen we zeker met. Lekker surfen, want surfen is vet. Maakt ons niks schelen, het maakt ons niks uit. Wij zijn Beeldse kinders, wij springen eruit. Het spelen als ze zingen, altijd baby blij. En ons eigen taaltje, dat hoort ook bij mij. Kan ons niks schelen, het maakt ons niks uit. Wij zijn Beeldse kinders, wij springen eruit. Spelen als ze zingen, altijd baby blij. En ons eigen taaltje, dat hoort ook bij mij. En ons eigen taaltje, dat hoort ook bij mij. Nou, heb je ook een reactie gehad? Ja, ik heb veel telefoontjes en sms'jes gehad. En Facebook waren ook geweldig. En hoe ging het bij jou? Nou, op het werk had ik wel een prot reacties. En als ik het zo begreep, dan binnen een prot mensen die naar de programma's zien. Ja, dat heb ik ook gedacht. Maar nou waren we krijgen even verder op de beide kade. Hè? Maar wat zijn ze daar nou uitvinden? Of bedoelt ze nou de 11 steden vaarroute? Ja, juist, die bedoel ik. Oh, maar oude ziel zou toch ook een haventje hebben? Ja, die komt er ook. En dan zullen ze de Van Alberdenweg ook metnemen. Nou, dat zult niet worden. Maar als het van naaie ziel naar oude ziel fietst, nou, dan moet best de banden hebben, hoor. Want wij weten waar die gaten zitten. Maar die protte toeristen die er komen, die weten dat niet. Nou, en die best zo nieuwsgierig als een heen. Die zien altijd om hun heen. Nou, en dan fietsen ze prompt door die gaten. Nou, dan stuiteren ze het van de fiets zo. Dat is toch geen reclame? Nee, dat steekt op elkaar ook zo. Wat moet dat? Ja, dat weet ik ook niet, hoor. Het liggend krijgt een bouwpunt, maar er gebeurt helemaal niks. Nou, ze moeten wel opskeren, want die kade verzakt helemaal. Nou, het zal mij benieuwen hoe lang dat nou duurt voordat ze daar met los zullen. Ja, mij ook. Ze hebben maar morgen weer eens in het weer zien. Doen we. We krijgen... Oh, ja. Oh, kijk, daar aan de overkant zien we de talenten van de dag. Het zijn de snoekvissers. Helaas is het geen snoekperiode. Maar kijk eens wat hier uit de Zielstergracht komt. Ja. Prachtig. Het zijn de echte vissers. En om het bewijs even te leveren heb ik hier een foto dat ze echt wel snoekvangers zijn. Dit is de snoek die ze hebben gevangen hier uit de sloot van Ouweziel. Nou, dankjewel voor die lekkere kreeft. Die gaan we vanavond hier met z'n allen oppeuzelen. En aangeschoven aan tafel een primeur. Iets nieuws, iets bedacht in Ouweziel. Ik heb hier twee prachtheren aan tafel. De een een ondernemende, conceptueel denker Anne Polstra. En hier natuurlijk de Beeldse Adonis Jan Koelmans. Ja, beiden zijn zeer creatief met de bal. En zij zijn het initiatiefnemers van het WK voetbalkaatsen. Anne, kan je uitleggen wat dat is? Ja, voetbalkaatsen, dat is een naaie sport. Die hebben we hier op Ouweziel bedacht. Dat is dat je kaatsing aan, maar dan niet met de hand, maar met een bal, met je voeten en met een voetbal. Dus je skopt de bal naar het perk en daar staat een perkpartuur en die waren de bal zo hard mogelijk voort.
Voor mij praat je nou Chinees hoor, perk en partuur, maar misschien dat Nan het wel snapt. Ja, ik heb wel kaarten. Sterker nog, ik heb hem al opgegeven voor dit. Het is de bedoeling dat er met een partuur opgegeven wordt, hè? Heb ik begrepen? Ja, dat klopt. Je moet je kun je als viertal opgeven. En bij van 1 wissel dus. En zo doe je met een toernooi. Dat hartstikke leuk. En iedereen kan zich opgeven binnen buitenland. Hoef je geen Bilkert voor te zijn als het de WK is. We zoeken nog wat Turken en Marokkanen. We zoeken nog wat Turken en Marokkanen. Absoluut. Nou, dat moet gewoon lukken natuurlijk, die zijn er genoeg. Jan, ik ben ook wel benieuwd, hoe komt nou eigenlijk zo'n idee tot stand? Hoe bedenk je zoiets? Een jaar geleden hebben wij het plan gehad om een teambuildingsdag te organiseren. Voor onze eerste elftal. En toevallig lagen de kaartsperken op het veld. En die jongens zijn met de bal op het veld staan gaan. En die begonnen te schoppen. En dat bleek zo dusdanig leuk te wezen. We zouden hier mooi wat mee doen. En we zullen oude ziel op elkaar zetten met het voetbalkaartje. En zijn er ook al buitenlandse clubs die zich hebben opgegeven, Anne? Nee, daar is het wachten nog een beetje op. Ja. Daar is het wachten nog een beetje op. We zoeken nog ploegen uit het buitenland, maar zeker ook nog uit de omgeving hier. Ja. Dus clubs die het interesse hebben, geef hem vooral op, want we zoeken er echt nog naar geschikte tegenstanders. En dat kan via Facebook of via de voetbalsite? Wij kaartsite? hebben een aparte site, dat is www.voetbalkaatsen.blogspot.com, om het maar even heel simpel te maken. En daar staat op hoe mensen zich opgeven kunnen, daar staat het e-mailadres op. Dus, Oké, nou er zit hier publiek genoeg, dus ik zou zeggen, doe allemaal mee met het primeur van het WK voetbalkaatsen. Ja, en wederom zijn we alweer bij het einde van deze dag. Helaas, morgen de laatste fantastische tv-dag hier in Ouweziel. En morgen regent het lintjes. Wat doet het morgen nog meer? Morgen hebben we eigenlijk het allermooiste afsluiting van dit jaar. Namelijk een slootconcert. Kom morgen allemaal kijken. Zit voor de buis. Publiek weer hier. Bedankt voor het kijken. Onmon, zelfde plak, zelfde tiet. Ant Kiekes met de fietswarmers. Dans op de